Hoi allemaal, leuk dat je kijkt naar Boeien. Mijn naam is Paula en afgelopen weekend 13, 14 en 15 oktober waren het de Nationale Archeologiedagen. Ik ben voor jullie op weg gegaan naar Weert om te kijken wat daar georganiseerd werd en ik ben op zoek gegaan naar het lichaam van Philips van Hoorne. En ik ben niet alleen een stukje van Philips tegengekomen, maar ook nog iemand anders. Een heel bijzonder verhaal, blijf vooral kijken. Nou, hier achter mij is dus de Sint-Martinuskerk en hier ligt dus waarschijnlijk het lichaam van Philips van Hoorne. Het was de oude graaf van Weert, als ik het goed heb. 450 jaar geleden werd hij in Brussel onthoofd. Volgens mij hebben ze zijn hoofd wel gevonden en zijn hart, dus ook dat ligt hierachter dus begraven. Ja, en zijn lichaam zou hier dus ook ergens liggen, waarschijnlijk onder de kerk, maar ja, misschien ook wel gewoon hier op het plein. Maar in de kerk zijn ze vandaag dus bezig met nieuwe technieken ja, om zijn lichaam in die loden lijkkist dus te vinden. En Benoît Mater van het Limburgs Museum, de conservator daar en archeologe, die heeft me alvast ingefluisterd dat in zo'n loden lijkkist lichamen dus heel goed bewaard blijven. Dus als ze hem vinden, en dat is al de vraag, is het ook nog de vraag hoe ze hem aan gaan treffen. Dus ik ben heel erg benieuwd. Wat zijn jullie hier aan het doen? Het is wel een bijzonder karretje. We zijn hier een erfgoedradaronderzoek aan het doen naar de ondergrond van de kerk. Ja. We zijn eigenlijk op zoek naar begravingen, liefst van de familie van Hoorne. En met behulp van de erfgoedradar, dus zeg maar een grondradar, kun je op de grond inkijken. En kunnen we graven en dat soort dingen kunnen we herkennen en in elkaar brengen. En wat zien we hier op jouw schermpje? Wat je hier ziet is zeg maar in de looprichting, kijk je tot 2 meter in de grond. Ja. En bij elke verstoring, zeg maar als het iets anders is dan zand of bijvoorbeeld dus een graf of een warmteleiding of iets dergelijks, dan zal die hier een bepaalde amplitude uitslag laten zien. En dan kunnen we uiteindelijk straks in de computer daar een modelletje van maken. En dan kunnen we een kaartje van maken en dan kunnen we precies zien waar iets ligt. Even eerlijk toegeven, als je op vakantie gaat, wie gaat er dan nog meer kijken naar kerken? Best wel veel mensen toch, naar mooie kathedralen en zo in het buitenland. Maar hoeveel mensen gaan er eigenlijk in eigen land kijken binnen naar een kerk? Best wel weinig, denk ik. Ik ben me daar zelf ook schuldig aan hoor, maar ik ben heel erg blij dat ik hier vandaag even ben, want het is echt prachtig. Nou, ik sta hier met John en John die kan me alles vertellen over Philips van Hoorne. Ja, we matchen lekker inderdaad met onze outfits. Want John, wij staan hier nu voor het koor. Hoe noem je dat in kerkelijke termen? Ja, dat is het priesterkoor, ja. Hè, voorbehouden aan de priesters. Daar worden de liturgische plechtigheden gevierd. Ja. Dat is dus de belangrijkste plek natuurlijk. Dat werd vroeger nog verdeeld in het hoogkoor en het laagkoor. En op het laagkoor, dat is eigenlijk de aangewezen plek om edelen te begraven. Dan ben je heel dicht bij onze lieve Heer. Ja. En want wie ligt daar? Deels begraven? Daar is heel lang discussie over geweest. In 1839 hebben ze hier al opgravingen gedaan en toen dachten ze dat ze Philips van Hoorne gevonden hadden. Ja. Sindsdien is dat zo. Ja. En dan in 1979 hebben ze opnieuw opgegraven. En toen hebben ze nog eens goed gekeken naar de halswervels. Want ja, Philips is onthoofd, dus daar moet een beschadiging zijn. Ja. En toen hadden ze een probleem, want die halswervels van de man die daar ligt, die zijn niet beschadigd. Die waren nog intact. Die waren helemaal intact. Ja. Bovendien ligt die begraven in een eikenhouten kist. En dat klopt ook niet helemaal met de bronnen die we hebben. Dus er werd getwijfeld. Er ontstaat een enorme discussie. Ja. Nou, de graftombe wordt gauw dichtgemaakt en sindsdien wordt er niet meer over gepraat. Wat wel gebeurd is dat in 1979 zijn de prachtige gewelfschilderingen tevoorschijn gekomen. Heel erg mooi. Ja, dat is een van de grootste, misschien wel de grootste schat van deze cultuurschat van deze kerk. En tussen die prachtige schilderingen zit hier vlak boven, eigenlijk precies boven de tombe, zit twee alliantiewapens. En dat zijn de wapens van graaf Jacob III van Hoorn met zijn eerste en zijn tweede vrouw. En als je dat gaat combineren, die kennis, met wat we weten van de verslagen, wat er nou in die grafkelder ligt. Daar ligt namelijk een kist
met een lange haardos in. Ja. Daarnaast ligt een kist met ook een lange haardos erin. Daarnaast ligt een grote kist met een man erin en dan ligt er nog iets waarvan we niet goed weten wat het is, want het was te ver vergaan. Ja, en als je dan weet dat Jacob III 3 keer getrouwd is geweest, dat zijn eerste vrouw overleden is, zijn tweede vrouw en dan overlijdt hij. Nou, als je dat combineert met dat precies daarboven die wapens zitten, ja, dan kun je bijna niet anders dan concluderen dat dit de grafkelder van graaf Jacob III is met zijn eerste 2 vrouwen. Daar komt nog bij dat uit archiefonderzoek is gebleken dat er een steen gelegen heeft. En daar staan ook de wapens van Jacob III op. We wisten niet precies waar graaf Jacob III begraven was. Alle andere hordes zijn begraven in de Minderbroederskerk. Ja, dat bewijs allemaal samen heeft mij in ieder geval de overtuiging doen toedoen dat hier graaf Jacob III met zijn eerste 2 vrouwen liggen. Maar wat wel klopt is, er ligt een hartbus, een tinnen bus. En op die tinnen bus is gegrift dat daar in die bus het hart van Philips van Montmorency ligt. Ja. En dat klopt wel, dus zijn hart is hierbij gezet. En dat is waarschijnlijk later gebeurd, want het hart was de woonplaats van de ziel. Ja. Dat werd toen gedacht, het hart was het belangrijkste. Als het hart stopte met kloppen, dan was je dood. Ja. Ja. Dus dat hart werd er apart uitgehaald en dat ging in een aparte koker na de weduwe. Dus ja, we hebben zowel graaf Jacob III met zijn eerste 2 vrouwen en we hebben het hart van Philips. Nou ja, dan heb je toch al heel veel. Dan heb je toch al heel veel. Ja. En nu zijn lichaam nog vinden, hè? Nu zijn lichaam nog. Ja. Daarvan weten we niet precies waar het ligt. Het moet in een lode kist liggen. Ja. En ja, daar zijn we dus nu naar op zoek. Nou ja, we hopen ooit dat we hem gaan vinden en dat we hem dan ook nog kunnen opgraven en openen. En ja, dan zijn we natuurlijk een heel stap verder. Daar zie je ze dus. De 2 wapens van de families. Met daaromheen het gulden vlies. En dus waarschijnlijk hier onder mij liggen ze dan. Jacob van Hoorne met zijn 2 vrouwen. En het hart van Philips. Dit soort projecten zijn dus ook te danken aan de provincie Limburg, die veel geld, tijd en energie stopt in de Nationale Archeologiedagen en in de ontwikkeling van archeologie hier in Limburg. Want zonder die middelen en zonder die tijd en zonder al deze vrijwilligers die hier vandaag staan, zou het niet mogelijk zijn om al die prachtige verhalen die hier dus letterlijk in de grond liggen, om die naar boven te kunnen halen. Dus heel erg dankjewel voor iedereen die hier aan meewerkt. En ik zou zeggen, ga zo door. Hier in Weert gaan ze dus druk op zoek naar het lichaam van Philips. Het verhaal is in ieder geval prachtig. En het lijkt net of je de wereld van de Da Vinci Code instapt. Echt waanzinnig dat dus echt met zo'n schilderingen wordt aangegeven wie dat er beneden in de grond begraven ligt. Nou, ik ben er heel erg enthousiast van. Ik ben ook heel erg benieuwd of ze hem gaan vinden. Ik zal wel wat linkjes in de beschrijving zetten. Ik weet nog niet precies waar dat we alle info gaan terug kunnen vinden. Maar dat komt zeker goed. Doe ik even een duimpje omhoog als je de leuke video vond. En vergeet niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. En zo laat het toch maar weer zien dat archeologie enorm belangrijk is. En dus ook gewoon heel erg interessant is. Want dit soort prachtige verhalen zouden we anders nooit kunnen ontdekken. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende boeien. Doei!